vertrokken. Ik ga denk ik het licht achter mij uit doen. Zo. Dat is al de helft beter. Goed, dames en heren, jongens en meisjes. Leuk dat jullie kijken naar Mr. Theme Park Fans. Vandaag ben ik namelijk naar Animal Kingdom geweest. In het Disney Resort. Animal Kingdom. Ja, inderdaad. Animal Kingdom. Daar ben ik naartoe geweest. Hier in Disney World vandaag. Ja, kijk, Animal Kingdom ziet er zo uit. Het was mijn eerste dag. Zo ziet Animal Kingdom eruit. Zo, en wat heb ik allemaal gedaan? Ja, het is avond. Ik ben eigenlijk een beetje moe. Een beetje last van een jetlag. Om 4 uur deze morgen was ik al terug op. Dus ja, niet echt ideaal natuurlijk, maar goed. We hebben naar de Nemo the Musical gaan kijken. Die bevindt zich hier. We hebben Expedition Everest gedaan. Die bevindt zich hier. We hebben ook nog de dinosaurs gedaan. Die moet ik eventjes zoeken op het plan. Ja, de dinosaurs, die hebben wij ook gedaan. Die bevindt zich daar. Het zijn de dinosaurs. Een hele leuke attractie. We hebben hier ook de boom gedaan. Hier in de boom is er een attractie. En dat is een 3D attractie met een prachtige animatronic. Die is zelfs beter dan Pirates in Disneyland Parijs. Ik denk dat het ook een hele moderne animatronic was. Toen dat hij naar boven kwam was ik zo aan het kijken van... Wauw. Wat is me dat hier? Ja, wat hebben we nog gedaan? We hebben op Safari Tour geweest. Ja, goed, Safari Tour. Nu gaan jullie zeggen, Safari in een attractiepark. Ja, het kan. En ik was daarvan onder de indruk dat dat eigenlijk echt wel zeer mooi was. Dat was super mooi. Goed, wat heb ik nog gedaan? Dat is nummer 35 op het parkplan. En nummer 35 op het parkplan is Kali River Rapids. De wildwaterbaan. Ik zal die eventjes tonen op het parkplan waar die is. En dat is daar. Dit is de wildwaterbaan. Op het eerste zicht is dat zo van... Ja, dat stelt niet veel voor en dit en dat. Ja, nee, misschien niet. Daarin kunnen jullie wel gelijk hebben. Maar je komt er kletsnat uit. En dat verwacht je niet. Ja, je kan natuurlijk wel verwachten, er zit een redder net wanneer je naar beneden valt. En ja, dan kun je wel zeggen van, het is een super natte rit. En je moet er zelfs in gaan met gordels. Dat is ook wel de eerste keer dat ik dat meegemaakt heb. Een wildwaterbaan waar je in moet gaan met gordels. Ongelooflijk dat dat bestaat. Ik zal eventjes kijken waar wij nog in geweest zijn. Ik had namelijk al vermeld dat we op Safari Tour geweest zijn. Dat we de boom ingegaan zijn. Letterlijk. We zijn de Rapid River ingegaan. We hebben Expedition Everest gedaan. Natuurlijk hebben wij ook de dinosaur attractie gedaan. Nummer 51 zal ik eventjes opzoeken. Ja, dinosaur attractie. Inderdaad, dat was heel leuk. Dat heb ik ook verteld. En nummer 1 hebben wij ook gedaan. En nummer 1 stelt eigenlijk niet veel voor. Dat is gewoon je welkom heten in het park. Ja, wat hebben wij dan nog allemaal te doen? Ik zal dat eventjes tonen. Overal waar er een pijltje staat, zullen wij nog doen. Dus de pijltjes zullen wij nog doen. Ja, ik hou die niet omgekeerd. Het is de camera die zich omgekeerd gedraagt. Zo. Het is nu misschien een spiegelschrift. Als ik het omdraai is het ook nog in spiegelschrift. Dus ja, overal waar dan de pijltjes er nog op staan, dat zullen wij doen. Dat moeten we ook... Ja, ik kan niet uit mijn woorden. Ja, het is avond, ik ben wel moe, dus dat is normaal. Overal waar aan de pijltjes staan, moeten wij nog doen. Zo gaan wij namelijk nog eens naar Wilderness
Explorers. Ja, zo heet dat ongeveer. Attractienamen uitspreken is niet echt van mijn specialiteiten. Dan ook nog eens naar Discovery Island Trails. Festival of the Lion King gaan we ook doen. Dan gaan wij nog Panani Forest Expedition 2 doen. 19, dat is... Ja, die gaan wij zeker nog doen. Dat is eigenlijk een safari-tocht waar je kan wandelen. Wildlife Express Train gaan we ook nog doen. En dan kom je terecht in Rafiki's Planet Watch. En daar kun je dan kijken wat ze allemaal doen. Bijvoorbeeld Wildlife Express Train. Die stopt daar sowieso. Habit. Die is daar ook. Conservation Station heb je daar ook. En Affection Section. Die is er ook. Wat dat allemaal betekent, dat weet ik niet. Dat zal ik dan zien tijdens mijn volgende bezoek aan het park. En zo gaan wij ook nog eens naar de Flight of Wonder gaan kijken. Dat is een show. En naar de Maharaya Jungle Track. Nummer 34. Nog eventjes kijken op het plan waar dat is. De 34 is ver weggestopt. Oh ja, de 34. Ja, wat dat is, dat weet ik ook niet. Dat is ook iets om door te wandelen, dacht ik. Dus ja, we zien dat wel op de video. En we hebben ook nog Dinoland. Die gaan wij overslaan. Dat is eigenlijk een kermis dat ze nagebootst hebben. Dat je daartoe komt, zeg je van dit is een kermis. En dat je dan goed kijkt, is het effectief een kermis. Er zijn parkeerplaatsen aangeduid op de grond. Er rijdt er een weg langs. Dus het is effectief een kermis. Het thema heeft zich niet bedrogen. Ja, wat heb ik allemaal gekocht in Animal Kingdom? Een verrassingsdoosje. Ik vond dat wel leuk. Zo. Zo ziet dat eruit. Dat is een collectie van 8 pins. Jammer genoeg zijn er maar 2 in het doosje. En dit zijn de pins dat je allemaal kan verzamelen. Ja, dat is een beetje om de economie terug op te drijven. Oh ja, ik vind dat wel leuk om te kopen eigenlijk. En wat zit er dan in dat doosje? Dan heb je 2 pins. En jammer genoeg heb ik de pin van Chip and Dale. En heb ik de pin met Donald Duck. Ja. Zo. Ja, ze zijn genummerd. Het is volledig nieuw. Dit zit dan in het verrassingsdoosje. Deze 2 pins. Wat heb ik dan nog gekocht? Oh ja, het is ook vandaag mijn eerste bezoek aan Disney World. Mijn allereerste bezoek. Daar ga ik later terug op ingaan. Kijk, deze pin vond ik ook wel heel leuk, want het jaartal van opening staat daarop. Dat vond ik ook wel eens interessant om te kopen. Een jaartal van opening, altijd interessant. Animal Kingdom staat erop. Ook heel leuk. En ik heb een badge. Ja, die had ik gekregen wanneer ik hier toe kwam. In het hotel. En daar staat er eigenlijk op: eerste bezoek aan Disney World. En die doe ik aan in het park. En ja, dat is leuk. Waarom dat ik dat aan doe? Dat is gewoon voor mij. Ik vind dat eigenlijk persoonlijk leuk dat ik dat kan aandoen. En toepasselijk bestaat er ook een pin daarvan. En die heb ik natuurlijk ook gekocht. De pin met daarop: My first visit to Walt Disney World. Het is wel een dure pin. Dat was ook te verwachten dat dat een dure pin ging zijn. Dus ja,
Zo erg vind ik het niet natuurlijk. Dat dat een dure pin is. Voor mij is dat een super herinnering dat ik een pin heb gekocht in Walt Disney World en daarop staat My first visit to Walt Disney World. Kijk, dat is echt wel een super herinnering. Er staat geen jaartal op, dat ga ik nog veranderen, want sowieso zal ik hier nog iets kopen met een jaartal erop. En de video's, die zijn er ook al als herinnering. En ja, wat heb ik nog gekocht? Dit klinkt misschien een beetje gek, maar ik ben pinverslaafd, meer en meer. En met dit blijven de pins mooi, ja, aan je lineaar hangen. Ja, dan gaan jullie zeggen, wat heeft hij nog gekocht? Een lineaard. En wat staat er op deze lineaard? Walt Disney World. Walt Disney World. En aan de andere kant het kasteel. Dat vind ik ook wel een leuke herinnering. Voilà. Kijk, eigenlijk staan ze er aan beide kanten erop. Zo. Ja, het is toch te zien op de video. Aan beide kanten staan ze erop. Voilà. Oh ja. Deze zakjes worden hier gegeven in het park. Disney Parks zakjes. In elk park dezelfde zakjes. Zo moet dat ook. Ik ga even iets drinken. Moet ook gebeuren. Ja, gratis refill. En hier van onder zit er een chip. En daardoor kun je refillen. En daar ga ik nu even verder op ingaan. Nadat ik deze klak heb getoond. Dat vind ik ook wel een hele mooie klak. Een pet eigenlijk. En er staat natuurlijk ook op Walt Disney World. En dat koop ik ook. Het is een hele mooie kwaliteit. 1971 is het geopend. Het eerste park is geopend in 1971. Hier in Disney World. Zo. Dit vind ik echt heel cool. Mijn klak. En nu zal ik verder gaan met de refill drank. Dit is de prijs dat je betaalt in dollars. Zo. Je betaalt 17 euro en 99 dollar. 17 en 99 dollar. Dat komt overeen met ongeveer een 15, 16 euro. En je mag daarmee gedurende je volledige verblijf zoveel bijvullen als je maar wil. Dan denk je daar 4 of 5 liter van die Fanta. Geen enkel probleem. Ze vinden dat totaal niet erg. Je mocht zoveel drinken dat je wilt, dus ja. Waarom zou je het niet doen? Ja. Met de tax erbij, de tax moet er hier altijd nog bij, betaal je 19 dollar en 25 cent in onze taal. Nou ja, dat is dan 17 euro. Dus ja, uiteindelijk is dat niet veel. Koopt een keer voor 17 euro drank in een Disneypark. Je zit daar zeer snel aan. Neem je 3 drankjes is 9 euro. Neem je 6 drankjes, dan zit je al aan 17 euro. En erover eigenlijk. Voilà. Mijn eerste dag Disney World zit erop en dat was Animal Kingdom. En morgen ga ik naar Epcot. Ook mijn eerste keer. Ja, benieuwd wat ik daar allemaal zal te zien krijgen. En daar ben ik echt wel benieuwd naar wat ik zal zien in Epcot. Hier in Disney World. Zo, mensen, bedankt om te kijken. Hopelijk tot een volgende keer in deze video's. En blijf ons zeker volgen op YouTube, Facebook en Twitter. En een klein beetje foto's op Instagram. Dag, tot de volgende. Dag.